Goedemiddag. Goeiedag. Goedendag. Bent u van de... Dat is deze meneer. Ik ben van de verlichting. U bent van de verlichting? Ja. Goedemiddag. Hoi, Eggers. Ja. Ja, hoi. Ziet hier toevallig de man van de fiets? Ja. Kijk. Want? Nou, we zogen, we reden hier langs en we zogen de poort openstonden. Ja. En toen gingen we door de poort en toen zogen we de fiets stond. Toen dachten we van, hij moet een zien. Ja, we zijn hier al wat aan het regelen voor ons duurzame verlichting. Ah, en dan komt u in beeld. Ja, als de Nou ja. leverancier. Ja, we doen ons best. Even een gesprekje gehad, ja. En dat is voor Astor Solves. Ja, we hebben hier 4 verenigingen, zeg maar een skatevereniging. Die gebruiken ook deze baan. We hebben de BMX Club. We hebben een mountainbike club. En we doen wielrennen en we doen ook handbiken voor gehandicapten. En we doen ook clinics voor scholen. Dat is wat hier allemaal gebeurt. We zijn eigenlijk een mini Tom Dumoulin park, laat ik het zo zeggen. Dus dingetje, Gwen van Rosmalen, die kunnen Gwen, ook alles. Gwen die traint hier, ja. Ja, die hebben we pas ook nog in Ja, het programma ja. gehad. Ja. Maar BMX is tegenwoordig een Olympische discipline, hè? Ja, dat staat in de belangstelling. Dat zien we ook hier met Ja, merk met ze de dat? deelname. Ja, absoluut. Trek. Ook hetzelfde met veldrieën. We kunnen dus hier ook boten nemen. We hebben als crossparcours. Dus toch gewoon en de veldrijders en de mountainbikers over hier? Ja. Dus dat kan, ja, is multifunctioneel. We hebben een kleine pumptractor nog voor de jeugd, zeg maar. Wat is een pumpentrek? Pumptrack is een circuitje met scherpe bochten. Dat is, ja, waarin ze wat springen. Ook weer het gaat om snelheid en behendigheid eigenlijk. Oké. En wie ziet jij hier ingerold? Want je ziet beheerder van het park. Nee, ik ben lid van een van de verenigingen. Welke? Ik ben, ik ben van TBC Olympia in Boulder. Maar we hebben hier nog Cycling Team Limburg. We hebben hier skatevereniging Venlo. We hebben de Plakpunters, de BMX Club. We hebben een Duitse De vereniging. plakpunters. Plakpunters zijn het. Waarom heet u die zo, hè? Ja, zeg het maar. Ik weet niet, die zijn van Tegel heen naartoe gekomen. De plakpunters. Oké. En die zitten op best een hoog niveau qua BMX, mag ik zeggen. Is dat misschien zo omdat hij voor de start altijd tegen dat ding, tegen dat hek aanplekken hè, op een bepaald punt? Ik zou het echt niet weten wat Dat de is een leuke naam hoeskamervraag. Ja. En, maar TBC Boulder, zei je? De Tour- en Wielerclub Olympia in Boulder. Olympia en Boulder, reed je die niet vroeger Ja, op het circuit toen dat We er nog zaten was? vroeger op de racetractor, maar ja, er stond nu, staat nog niks, maar er komen woningen als het goed is, 200. Ja, hebben ze 30 jaar geleden een keer gezegd, hè? Van, Ja, maar ja, als het geen 100 jaar geleden is, van der Kump oei de zwaard. het wordt zoals wat te warm onder de Onder de veut. veut. Dus we zijn hier in 2015 naartoe gekomen. Hey, maar Toen dit, waren ze dit net aan het bouwen. dit is toch te gek? Ja, dit is prachtig hier in de natuur. We kunnen erachter nog in de bus, hebben we nog kunnen we ook gebruik van maken. Dat is een van de Rijnpijpleiding. Dus we hebben hier, zeg maar, ja, dagelijks is hier wat te doen. En vandaag is het donderdag. Wat gebeurt er op een donderdag? Vanavond hebben wij in de wielerwedstrijd. Dus we hebben 's maandags skaten, dinsdags trainingen voor de wielerclubs. En 's woensdags een recreantenwedstrijd. Donderdag in de wielerwedstrijd. Vrijdags, door de week ook nog voor de BMX. En dan zaterdags zitten hier gehandicapten met handbikes. En hebben we nog een wedstrijd voor zeg maar semi-recreanten en wedstrijdrijders. En boete de tien wordt het park dan afgesloten? Ja. Dus Ja, normaal dus is de het kans niet, als ze zegt van ik ben met mijn mountainbike in de buurt, dan kunnen ze niet zomaar de baan op. Nee, maar ja, de veiligheid is belangrijk. Ja, ja. Als er door brokken gebeuren, vooral dat is het gevaarlijkste stuk op de BMX-baan. BMX-baan. Ja. Zit je zelf ook in een fietser? Ik zit al 54 jaar op de fiets, denk ik, met zo'n kromstuur. Maar gewoon nou recreatief. En wie lang is dit rondje? Dit is 750 meter, dit is 400 meter door die baan. Ja, die BMX weet ik niet. En
deze is dan 200 meter. Maar bij de wielerwedstrijd van vanavond wordt alleen deze Alleen baan de, gebruikt? we zeggen de 800 meter baan. De 800 meter baan. En dan gaan die met 50 gemiddelde vrij. Oh. Nou, dat is echt... En hoe 20% Nederlanders en 80% Duitsers. echt hoor? Ja, dat grensgebied is echt... Is er aan deze kant van de Pul niks voor? nee, niet op dat... niet zeg maar in Noord-Rijn-Westfalen. Dus dat is echt een internationale wedstrijd, hebben we eerlijk gezegd. Dus soms klagen we nog wel eens van dat er zo weinig plek is om te fietsen en dat er te weinig wedstrijden in Limburg zien, maar bij de Duitsers is het nog erger. Dat is het, nog erger. Ja. Hoe is het met het, je zegt net, ik zit al 44 jaar op de fiets, dan mag ik aannemen dat je een beetje volgt wat er zo gebeurt in de wielerwereld. Wie is het met het, met het niveau in Limburg? In Limburg niet zo best. De deelname aan echt wedstrijden loopt sterk terug. Hopelijk komt dat terug. Maar ja, het is ook steeds moeilijker geworden om wedstrijden te organiseren voor organisatoren. Wie komt dat? In de dorpen. Ja, drempels, vergunningen, verrek, verkeer. Ja. En daar is dit hartstikke ideaal voor. We noemen dit dan ook de veilige wieleromgeving, net wie in Geleen, Dumoulinpark, net wie in Landgraaf. En ook komt er misschien nog een wielerbaan bij in Neer. Dus de mogelijkheden zijn er zat. Alleen, het is juist... bij het zwembad toch, geloof ik, hè? Ja. Het verandert ook steeds meer. Hè. Het weekend is niet meer heilig, maar men wil ook gewoon door de week s'avonds een keer. En dan, er zijn er ook heel veel die gewoon boete gewoon en niet aan wedstrijden willen meedoen. Lekker boete peddelen. Maar er zijn zoveel Nederlandse renners die tot de verbeelding spreken. Hè? Tom Dumoulin, Wout Poels, niet Limburger, maar dan toch, Mathieu van der Poel. Ja. Maar dat zorgt niet voor extra aanwas en nieuwe talentjes? Nee, daarom zijn een aantal verenigingen en ook zeg maar sponsorclubs bezig om dat proberen te verbeteren. Hier hebben we dadelijk ook open wielertrainingen die gesponsord worden door de bekende wielerploegen. Oké. En dat doen we op verschillende plekken. Dat doen we hier in Panningen, in Geleen, ook in Landgraaf, op de kleine wielerbaan in Geleen. We doen er van alles aan, alleen of het succes is, is de vraag. 80% Duitse renners vanavond en 20% Nederland. Hoe groot is het rennersveld vanavond? Met gooi weer is dat 50, 60 man. Oké. En wat voor niveau? Nou ja... Goeie amateurs? Goeie amateurniveau, ja. Die Marie heeft wel gemiddelde van 50 per uur. Ja, dat zei je net, joh. Goeiedag. Ja, die zijn binnen 55 seconden zijn ze hier rond. Kan ze blij zien als ze dat met de brommer haalt. En welke afstand? Meestal rijden we een oor en 10 ronden. En dan meestal komen ze met de fiets heen naartoe. Kachelen heel flink. En dan gaan ze weer met de fiets naar Hoesdak. Ja. Dus, het is een beetje hetzelfde als een wedstrijd in het veld rijden. Het is meestal ook een oor en nog wat, hè? Ja. Maar dan is er wel, is er toch wel het snot voor de oer, denk ik, of niet? Ja, kijk, en dat varieert nog. Hè. Zo 50 gemiddeld wilt rijden, soms rijden ze harder, soms wat zachter. En versnellen, vertrogen. En dan nog goed nadenken als er mensen weglopen om die terug te pakken. Dus het is best wel intensief. Ja, want die hebben dan geen uurken, hè? Nee, die werken niet met uurtjes. Geen ploegleider die zegt van ja, dan moest die leed voorop. En, we hebben hier een speaker die vertelt hoe de situatie is en een bel voor de laatste ronde, maar verder... Maar die mensen moeten dan ook goed opletten? Ja, we hebben hier ook... Of hebben ze een sensortje of zo in de schoenen? We hebben geen sensoren, maar wat we wel hier hebben is... Dus door die dingen hangen. We hebben hier 4 camera's. Ene die ze van die kant pakt, ene die ze van achter pakt, ene op de streep. En dan nog een reservecamera en doornenkamer. Dus eigenlijk pakken we ze... Dus uitslag is geen probleem. Oké, dus er zitten mensen aan de monitor te kijken, de hele wedstrijd? We hebben hier, dat is per desje zeg maar, en daar hebben we dan de apparatuur opgesteld en dan vandoor goed. Oké, dat is een soort van VAR is dat eigenlijk? Ja, dat kun je wel zeggen, dat is de VAR, ja.
Meestal moeten we ook terugkijken. Vooral met de finish moeten we terugkijken. Ja. En langzaam laten. Dus want voor hetzelfde geld hebben ze een Amstel Gold Race aan die box hangen. hebben- Dat de finishfoto... Ja, finishfoto's moeten we hebben, omdat we 3 tussensprints hebben. Dus dan moet je iedere keer weer heel even slow motion en dan terugkijken. En dan de punten Tussensprintjes voor de punten. Ja, het stelt niks voor, maar Hey, ja. en hoeveel mensen verwacht je vanavond? Ja, ik schat vanavond zeker weer 50 mensen. Als het een beetje weer is, dan... en dan is vakantieperiode zou nog kunnen... We hebben hier wel eens 100 man gehad. Daar ziet je blij mee dan. Ja, natuurlijk, want daar kunnen we de onkosten dekken. Nou ja, en dan hopen dat die ook nog allemaal een keer de kantine in, joh. Nou, dat hebben we dan donderdags niet. Nee, wielrenners zien geen kantine, mensen. Nee? Nee.